Voor een grijdenvogel is er net doorheen te komen. Zo hut is de boeien. Gewoon wij broeken de vogels haar een snavel om onder de grond fretten te vinden. Maar toch de onhoudende droogte valt dat net aan. Vooral de skrierzen en het jerken hadden het meest last van die mat wiermziekje in de zachte grond. Die ziekjes om de punt van hun snavel. En omdat dat zo verschrikkelijk droog is, kunnen ze er net in opkomen. En ja, dan kunnen ze geen fretten vinden. Het gevolg is dat een aantal skriers net aan brieren te komen. Dat ze eigenlijk ophouden binnen, maar ja, ze balsen wel. Maar dan komen ze net te brieren. Ze kunnen toch de meer fretten net tot die eiproductie komen. In Augsbuurt werd van de man lang praten over het probleem. Want het is het provinciale naaizwaardigdag. Tal van vogelleefhavers en deputaire Kramer binnen te gast bij boer Anton Beets. Om te zien hoe hij maar de grijdenvogels omgiet. Beets houdt zijn land wierd, zodat de plak is voor vogels om eten te vinden. Het zogenaamde plasdraasprincipe. Noodzakelijk, zo vindt de boer. Maar de droogte is nou ja, ik ga van mij dit nog net jaren mee maken. De provincie heeft er al €20.000 beschikbaar gesteld voor boeren die het skeeën hebben om ze haar land onder wet te zetten voor de vogels. Deputaire Kramer koeft van de man van dichtbij zien wat voor resultaat het opsmiet. Voor de vogelwacht is het juiste moment om te jaren wat de nieuwe deputaire voor haar budget kan. Nou ja, het mooiste zou zijn als ik het ruinen laten kennen voor de beesten, maar dat zit net in mijn vermogen, maar goed ik. Maar wat wij dwang kennen is als provincie dit zo goed mogelijk faciliteren. Dat doen we natuurlijk al op een heel soort punt. We hebben een extra initiatief met de plaatsdraas. En voor het oren goed mooi naar opperbouwtje. De provincie kent heel soort van, maar het hingt met name van de naaizwaarders en de boeren in het gebied al dat iedereen een succes van maakt. Voor de grijdenvogels is het hoopje dat er vlug wetter komt. Om boer Beets zult het in elk geval net lezen. Die weidevogels vind ik, die jaren bieden, nou die jaren hier in het land.